Nou, dit moment liepen ze bij de vogelpits alle keren weer. Het vrijletten van de vogels. Dat is geweldig. Ja, dat is fantastisch. Dat is haast net onder woorden te brengen. Daar ga je nou die les hebben we weer weg verknakt. En dat het als een slag gaat, dat is echt geweldig. Het wasken en verzwargen wie dit keer makkelijker als bij olieslachtoffers van zee. Vogels van zee die zijn vol meer gestrest. Dus ze kunnen wat beter ommeesken en zo wat hen, dat kunnen we van hem. Ja. Dus ja, en dan blijven we er meer in leven. Nou doet die zwaan wel eens een erenrondje, als ze dan verzwargen binnen en uitzetten worden. Is dat er gebeurd? Nou, hier die is dus even weer in de metervlijn en die had even de cirkel maken en toen weer er voortvlijn. Dus, en de oren, nee, die had het net echt hier. Maar ik denk dat het even wat te druk is hier op een wal.